up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang, lukumang, nana sasaba yokoromo we wato wispo def mama sernang. Anyung su serna safe sang, e karif kon archi, en luku de prespartori. We baro di Noord Gogomit Zuid, Oost Gogomit West, wispe def mama sernang. We barrio di we karif kon archi en luku. En mis no jang bararut. Ja, maar daar gaan we die de baga. Hoe jij prespar nu zo lekker zei taki. En natuurlijk pos obligé ja bar ala desman odi na tracé de diaspora senamang de ta na tracé. We bari wa odi. En we accident hadden stuur de bangi. Want die wat actori omdat we arki bepaalde man vooral de man die tap in de omroep bepaalde ding legt door die uit tegen de toch terug naar vorige regering. Maar uno legt ooit prijs vast aanbieden. En zo was er gambo. Asatori de. Nee, meku bijing, meku skopadoro opodi. Natuurlijk. Want dat is een ferry. Omdat men vindt dat we man de respect en serflek libisma. Omdat in a grondtapu disi, ja toesot libisma. Ja bon libisma, na takru libisma. Het is niet een rasgeloof gebonden. Ja. Je verstaan. Maar ja, wan man, en mokara man en neng. Masara lembo, teka desati a durfiteit. Fukara ex-president wan sneki. Vijfenator dati. De ina respect era maar gambo. Respect no desrevi. En buitendien, mino kan no mas wan libisma mino kan kar sneki. Nee toch. On mi feni taki, if a ex-president, if fos verkiezing, a verkiezing ori, atakeren of milasi, minogo na parlement di sanga dati, ma imori kanetang na 70 seats VAP abi. Ja. Es niet een makkie. Ja. Ja? Dus voor alle de man die go werken samen in een soort combinatie die de nou, Ja. ja? Dan NDP na enige one die op one zetel moro VAP. Ja? De rest na de helft van VAP, want de hebben berekend dat VAP kan 5 zetels binnen. Ja. Ja toch? Lembo toe. Ja, Lembo ook toe. En dat de man korde karabiasi. Isabi toch? Dan doordien de man vindt dat de man nog feni dat je go door naar een rasse haat. Asan dat no kan ina kondere disi. Ja. Maar bedoel we si tjiso opvoedkunde tjisa score toch man. Want dan man se dule ka mai teno een pussy. Amai dule ka mai teno een jungle. Ja, ja. Want zij leren jeugd voor haar een leider die puur afvolk uit een comedy sa de man view bij Mekki. Isabi toch? Ja. Me katap moratori. Isabi da yo karama een sneki, God forbid. Dat no kan. Nee. Da you na een sender idee pesma e archi. Jong upche archi, jong boy archi, bijisma e archi. Ja? Ja. En dat zou je leren aan volk. Dat am haat, want deel voor aan volk. Zo, leg me uit, want het kan bij mij niet in. Nee, maar daar gaan we dus tegen de mensen. Daar hebben ze zelf een probleem. En mensen hebben een probleem aan ze. Omdat we vinden dat je legt bepaalde zaken uit, mijn archie, maar je kan gewoon leggen uit dat je omdat amang wil taki, dat amang go naar parlement moro. Ja. Irabuto, dat je vergiet het verleden. Dus steeds taki, dat je ook toesang de trauma betak in het verleden. En buitendien, amang voorzitter voor VAP. Ja. En als voorzitter, je nog een naam dat we dat sayuani. Je hebt structuren. En de structuur feni, Ja. dat allemaal moest gosdong. Ja. Dan kom ik binnen limbo met kom. Ja, oriblo. Want jere no. A vorige regering, die ji abara op een wet faraga fruku, no be man pai salaris. Ja. Na seref man die je kari snechi. Isabi toch. A seref man die je basha man
Je mekisma, je creëert rassenhaat tegen amang. Je verstaan, dan serif man dat die, je leider die dede, zijn karamantak jere no jepi. Ja. Jepi, want if je no jepi, unoman pai ambtenaar, unoman pai noti, AOV pensioen, not no man pai. Ja. Ja, want dan konden bij de of adete no weten in een schuldencrisis. Ja. Je verstaan? Dat in de mans genoeg, niet slang genoeg, Nee. like voor jou etaken. In de mans genoeg, voor tak ja, mija, miloba volk, Ja. en met duenja volk. Je snapt het toch? Ja. En dan man zorgt dat de salaris pai. Ja. En vanaf die dat salaris pai, alla 25. Natuurlijk. Alla 25 kan money lak. Ja, ja. 100%. En dan betekent meneer Lembo ook toe. Meneer Lembo, want meneer Kari was meneer Lembo. Die legt bepaalde zaken, vooral op radio en tv, zei hij uit. Die legt uit ook toe precies wat aan bij de fossie. Iba tramang in de politiek, maar ze naar Brunswijk. Met Karwanen, maar ze naar Brunswijk bet ook toe. Ja. Dat je dan een half 100.000 sting. Ja. Meneer Doemero aan politiek. Meneer Dumora politiek. Misikaba. Misitje kebab betaki. Ook toe. Amano betaki. Maar gewoon aan man bedankt. Ja, 28 juli hermegi datum. Ja. 28 juli Ja. 2020 gaat Takasanati. Ja. En het doe mee morgen. Amane doe mee moro. Ja. Ja. Dus de man dat mekaar de man dat boromang. Meneer Lembo. Ja. Dus je verstaan, nou een boromang. Maar in het tak not over de man dat hij. Omdat janga de man stinga. We boro. Ja, dus dat. Isabi toch, wa boro. Isap te play yo kafosi toch. Ja. Dat terma herbiji saka. Ja. Dat je is bijai. Ja, ja. Je verstaan toch. Want ja, drie nos of kan de VVO kan Ja, ja. in saka. Ja. De go take one boro, je go shoot. Ja, ja. Isabi toch. Dus wa boro man, boro loog. Ja. Je verstaan. Dan masara missie kaba. Die beteji violent president Bouterse tak. President Efasan Gosodoro. A koers doro 5 volk noma charen. Ja, ja. Anga omeni u lever a kondere abara 2020. Meneer Lembo, ben je er nog? Ja. Je verstaan? Nanga omeni u sabe de a koers du ja kondere. Ja. Omeni a schuldenberg bij de doe ja kondre abara. Ja? Den hoeveelste u bent de doe no me man pai doe ventak u no man pai lanti salaris want bank no be wan yepu no. Me go moro fara. Tante Jenny die 10 jaar lang naka ambara. En nga Amsat Abdul, die zorgu taka lati alleen plafond op dat u beja 5 plant want u borka plafond. Die sabi toch, u bek alleen money. Tante Jenny die dena de juna president. Ja. Ja, alle respect daarvoor. Ja, tuurlijk. Je verstaan, maar je schreef bij zorgu tak hoeft erat beka lowe, want die de bestelling in staat van beschuldigen in het parlement heb je het afgehamerd. Je verstaan? Meneer Lembo de Sansi, tak ding. Ja. Dat moet je Tak doen. ding. Dat moet je ook doen. Dan we shitaki. Stabilisatie. Abonak boroko toch? Ja, stabilisatie, want we noemen ja stabiliteit. Dat betak ook toe. Ja. Ja. Je herinnert tante Jenny dat tijdens de verkiezings van campagne DC, daarbij zoekhoefjes desma tijdens maar 2016, adena nga netu belon zoeken money. Voor bij campagne salaris aan de hoe komt dat terwijl je in 2010 een koers van 280 hebt overgenomen? En je bent niet eens in staat geweest, ja? Ja, ja. Om het te handhaven. Isabi toch? Ja, ja. En dan me vraag me eigen af dat die dena de jaba deseti a durfiteit. Isabi toch? Voor konkar man die redden a kondere. Ja, ja. Ja? Dat no. A regering is dom. Terwijl de minister view die de no want na sometak misani lek vade, die verstaan, je denkt, we moeten samenwerken. Ja. We moeten samenwerken. Dat je nou een splijt zwam, want dat je splijt a konder baga, voor zorgen dat je smanon morgen samen. Dus wat die na afvallen, dus er na een deelnemen.
In plaats van voeden de man op, je leert de man van de man moest met moeite, je hebt de servi. Van de man moest wakker 500 meter. Je sabi toch dat land die wakker 500 meter komt delek voor we takken. Je sabi, je leerde dat je leerde haat. Je sabi toch. Stap uit die vicieuze cirkel van haat en work. Je sabi, anders ga je jezelf altijd tegenkomen. Ano kan, God forbid. Je no man doe des aan die stop. Want bigi man, die hebben respectie. Is abib chintu toch, die voeden op. Familie die moest voeden op. Dat is dat je leerde. Terwijl we allemaal ja. Deze go leerde toe. Tak jere no. Teachis man chera starati fado we kloppen af. Isabi deze. Dat abchi moest bartak papa. Zoek een arts voor me die jij wil hebben. Ja, dat doen dat pa grond. Terwijl je hebt de letnesse. Dus dat is. Je verstand van een limbo. Ano mooi, ja. Ano mooi. En daarom ben ik niet feni. Taki. Seni gaan wan presi. Je moet in een donkere kamer gaan zitten. En jezelf de gewetensvragen stellen. Je sabi toch waar je tot 1 keer kan komen. Je sabi toch wat politie van je karamang psycholoog beschrijft een boek. Dat man taki amoro biji moordenaar. Amoro biji voerman. Op een moment voor zwakte. En dat biji taki tego in de doenkamer. Dat is een moment voor zwakte. Dan kan je jezelf de gewetensvragen stellen. Je sabi toch. Maar voor zich go, we maken een beetje maar leggen we uit. Je verstand. Archie man lukuman na sasa bij je kromodo volga pistordi. En als je niet in de pas energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vermoorden. Neem dit mee. Zo, dan denk dat je is a kono tot 1 keer. Voor net doe de soort sandisi. Want het siert je niet. Je sabi toch, als omroeper siert het je niet. Iere ja zo, we denken haat, we spui haat. Waarom? Je sabi toch? Maar is dat pas aan zich motor? No. Na sinds Sanyara. 25. Ja. Want meneer wilde een geweldige functie hebben. En meneer nog is een functie. En de president Taki, if hij onwettelijk bezig gaan de sandati, min ook tekelijk per chef. Maar goed, dat gaat santide. Ja. Je verstand. En dat had dat elibin you, maar je nog spuitje de jongen de gorokong. Want vorm een nazi. Libina konderja. Als dat de one mooi sani van regeren is de, dan meus don dan tak ai me winsa go verkeerd. Dan no lop den gram chef me. Me no lop dem chef me. Want dan go verkeerd dem pina. Nee toch? Toen mi feti fu chari stabiliteit kom. Ja. Alibi normal. Alla muwe chisu money. Isabi. Dame yere wanter sambaka. Fu koopkracht versterken. Samsa. Ja, meer zo als niet. Maar volgens mij gaat het zo waarom meer. Maar ik zei, leg meneer Limbo uit. Dan kan ik continu meneer Limbo. Ja. Meneer Limbo. Omdat ik weet niet dat, als je de bezig hebt, dan je dat ook precies van de zande. Ik beleg afvallen ook uit dat je nog als een man die ik als Nicky. Ja. Toch? Ja. Ook te zorgen na een regering dat ammunitie en vakantiegeld na een salaris je gewoon uit. Augustus, september je gewoon dat de maar city. Dus tegen alles mijn collega nou dat het is gegarandeerd dat je, want je tak toch? Ja, je legt uit. Je legt uit toch? Je hebt contactelijk vader. Je tak ja, president. Of minister, zei nou, je legt ze uit, maar de vorige regering, minister Raghuvarshin, legt uit, dat misetato dat ik ba. Dat is in tegenvolg ook toe. Dat na regering is vooruitzien. Natuurlijk. En na Sandip sa 2020. Nee.
Anasan dat. Nee toch? Dus met die ademruimte, Ja. figo woroko fiseti. Juist. Daarom ik a president aan Lembo, aan die karis netje, Ja. bezorgen voor een soepele overgang. Natuurlijk. No wan jugu, no wan Natuurlijk. no hari, no truso. Ja, tuurlijk. Isabi toch? Ja. Dus dan ik kan bari dada, Ja. anga say wani, Ja. universitator dat hij. Ja. Wij zijn realisten, we zijn geen racisten. Nee. Dat im sabi. En- En dat je probeert creëren. Maar in lobong. Want als schrift die naga wet voor. Na dat on naka blaka voor. En Natuurlijk. het was een migrant beteje me. Tak actie baka. As sarap moro actie fesi. Want if de kapjanga fesi van actie. Broer de mo stellen op en herdenk. Ja. Maar if de naki. En volgens mij dat is door in is dat takru broer tap. Tiny sting. Ja. Je sabit op. Ja. Want na hebi fio. Je harpot hij tapu. Godorang hij tori. Ja, hij moest legafvallen ook uit dat je een importdekking voor toen, Ja. toch? Ja. Bij de WAMO. Wamo ja. Nou, hoe dit op 7 maanden. Sebi mong. Importdekking. En Importdekken. sanat im legafvallen. Dus sebi mulang hij kan gaan winkelen met een lembo. Ja. Zie je dat ook? Ja, toch? Ik kan gaan winkelen gewoon. Alasante. Alasante. Alasande. Dus if je taki, dan leg ook toe de sanat uit. Dat is positief. En unufa programma is ook de regering is if hij doet een boesane. Wat taking. Ja. Taking. Wat unu nasernamang. Uno Juist. karsmas neki of kaimang fai wakarasani. Ja. Uno en Lucasani heeft president Simons et doet boom. De minister et doet boom. Dat unda desi. Ja, toch? Ik zou maar gambo taki. Je hebt kinderen, je hebt kleinkinderen. En we konden go boom. Mi ook goed abenbo. En je ook toe masra lembo. Abenbo. Dus in tak pristostande. En we actie nogmaals. Sapse taki. Want we lo. Jongens, maar ja, ik toe toch? Juist. Dus we rekenen onder die dat ook toe. Maar voor zo'n moro fara. Ja. Masara lembo dat we jiwan poku. Archie wan poku. Aya sabakutain ajeng an ajeng Deye buriami faita fini Wade jotemi faita firo Deye labumi faita fini Jarusuma kabami bakao Ye labumi, ye kosi mabaka, ye ogri mabaka, ye jotemi, mate lukumi, la faye firi, Jarusuma, kabami baka, ye buriami, faita firi, mate jotemi, faita firo, ye labumi, faita firi, Jarusuma, kabami bakao Babakutain Tangi me begi funo kirimi tangi me o begi funo kirimi Ondre baya me begu mana Gorota bugunu na jau komite Agorota bulibi diwechide na jau konsabe Tangi me begi funo kirimi Tangi na me begi funo kirimi Me begi baya Masragadu ye krimi pasi Me mi muaka Wayala ogri Nangade maka Tangi me begi funo kirimi
Tangi na me beki funo kiri mi wabileti. So, Brarut, dat was aan ik op morfa. Ja, want meer, dat radio, de mij leg uit, de man of een minister voor openbare werk uit. No me grap. Met hij. Dus je begrijpt, een ministerie dat hij. Ja. Gevaarlijk ministerie. Nou, of de moro bigi ministerie. Je kan man zomaar daarbij, sano sap noti. Nee. Maar ja, in Milogo, Sami Matlembo leg uit. Ja. Eigenlijk op pot in, hoor. Ube kan poten daarbij toe. Ja, eigenlijk. Want dat sabe moro alasma. Volgens mij. Ja, sabe moro alasma. Dat precies van zijn moest. Mama sarlembo mwategi wansani. Ishi fou de ja. Hey. Unva programma di sarana seipsana to bigi man. Ja. Da usdona futu fa bergi. Do kateji seipsana top fa bergi. En wish you krenga tapa bergi. Ino man shi seipsa. Want ina aifeng. Nee. Godorang ito. Dus mijn vraag me schreef af van een regering die zie, of tenminste een partij, Ja. zou winnen, Ja. NDP winnen. Ja. Dan eigenlijk in mijn bier, look net toch dat hij. Ja, Dat je toch. no, te mi winnen, dan ben je misika ba dape, Ja. ben je dat owi na dape, maar nu de mensen dan asan dat ete, owi, sawo doang owi, omdat de masabi, My karwaning. misika ba? Iya. Ja. Atak anobe sawan dena presif masara Riyad Nur Mohammed. Omdat de masab dat hij, if I go dape, Ja. na brokonechi. Na borkonechi. Ja, i tranga yere no, ano sumar mamgozo dape. Civil technisch alasani i tranga. Me bedoel, wasanim kafesi neng. Ja, dat. Wasanim dafesi neng. Ja, en ik snap waarover je praat. Iya. Ik snap precies, want alasande, na hier komt er naar view. Want mi yere na ome ma wan go dape. Maar de manu ma teka kans. Ja. Dat me opot wan loya les dape. Ik heb het wel loyaal eens even wani. Ai. Wat soboto, pot soboto dat Ah, je zou tekenen dat. Want is abo me biji project mus vooruit. Terwijl tante Jenny biji takik bano de tige abrochi. Nee, Fu quarantaine. nee. Dat heb je in takik ba. Ja, ja. Is dat beter? Ja. Maar apropos bij takasan fu koopkracht versterken. Ja. Dus samsa. Mi Ja. yere wansan De takat. man dat de man Lucas aan het doen, kookkracht versterken, met de was aan die voet. A vorige regering. De regering. Ja. Ik raad het op. Maar wacht me stel je een vraag. Fu zijn de mek ik denk dat ik koopkracht versterken kom. Nou, een koopkracht versterken eigenlijk bedoelt dat de man die bij verdient minder, Ja. dan x bedrag. Ja. De man die kiest aan die voor man. Gong chimoro vara. De AOV'ers. Ja. Die na pensioen. Of Ja. de man die op onderstand. Ja, Dat ja. dat is de wan jeppie. Juist. En dan koopkracht. Want dan berekent dat we moesten de buikriem sterker Ja. aantrekken. Ja, ja. Is dat beter? Ja, ja. Want de subsidies zijn komen weg te vallen. Ja. Dus dat moet je gaan budgetteren. Natuurlijk. Hoe sap van je go om naar een koopkrachtversterking. Dat die. Een koopkrachtversterking no de bedoeld dat je hem gaat chillen. Nee. Dus nu stel ik mezelf voor de vraag dat even pura koopkrachtversterking. Ja? Meneer, Dan een gap ook, want dat zou je op het na gap precies. Pakket? pakket. Nou, probleem. Dan voor jou allemaal een pakket. Ik koopkracht versterken naar alle, de man kiest ook. Ja. Een pakket. Jij nog. Dus dat hier kon er je dus wat terug in rij. De praat. En praat die pakket nummer. Jij nog. Atevo, meneer Bouterse. Ja. Pakket bij praat toch? Juist. Jij nog. Nooit mis je een pakket. We nou me toe. Nooit mis je een pakket. Me toe. Hier uit de man en praat pakket. Blik samen met takikba. Een pakket bij G, maar de man bij Seren. Ja. Toen heb je ja koopkrachtversterking. Dan je allemaal en goed heb je salaris. Is dat weet ook. Ja. Storgie. Maar je stort. Dan moet je boos zij kan doen. Want dat je sabi dat je kan go werken aan je huishoudboekje. Ja. En belangrijk, if je jeppie zelf toelegt, sambetaki. Dus dit volk moet je opvoeden, want Ja. mijn chef moest komen. Ja, ja. Minder desma. Vooral de jongen. Ja. Dan moest je denken dat ik go anganomat op de bigisma af de. Ja, ja. Juist, je lekt al die bigi de bigisma. Want de man verdient de werk of de zorg ik op bigikba.
Je verstaan? De mek moet aan even gas scoren, even tekler of je nog tekleri. Toch, de regering is bij die mogelijkheid dat via het ministerie van Arbeid je gaat leren op je vak, je kan doen aan Ja. aan de arbeid, alle dat soort zijn dat. Dan kan je pisreven natuurlijk. Uiteraard. Ja, want luku no masarga bo. Asansang me luku serna toch. Alles is arbeid is gevraagd. Ja. Maar toch, je ziet bepaalde man en leg uit dat we ook nog de. Asan dat meer begrijpt. Nee, maar het probleem dat die analyse dat maak ik bij. Nee. Dat op een gegeven moment, Nee. Sernano een werkloosheid probleem. Nee. We hebben werkelozen. Dat die. Dat die. Mensen die niet willen werken. Ja. Een fenomeen dat bij de one pisten op tata. Ja. Ja, temi etaki met tak samika staaf. Ja, ja. Dat boom voor Sernamang, vooral umasma. Dat de bij Holland, dat de bij Fadon direct in de zorg. Ja, ja. Want a bagarap ching, isabi toch, a papier fen, maar vind ik aan no one doa worko. Ja, ja. De ego tek bijstand nanga de sandati, dat is maar die se kon. Ja, En ja. daar lange asan kon de bedrijf is zorgen voor luku de pot oersma, anga de soort Ja, ja. sandati. En het is een goed betaalde baan. Ja, ja. Isabi toch. Dus maar boos aan en jasa sernang. Ja. Je verstaan? Dus Samuel Taki, dape Mashara Lembo, de jongwang, koesterden, tak nanga den, soorde aan systeem, soorde van akango anders. Dat team doet. Ja, Dat dan dat nasa unja so edu in sarana seip sawe takangai, une leri fi hatasma. Nee. Ja, sawe leri yo na fi sorgu fi serefi. Isabi toch? Ja. Dat yo abi yo gezin, isabi awan soort kasmoni yara, isabi toch? Ja, ja. Je setting suma maleri, je pay money jen, je mek moeiti, suma no maleri, isabi dem go parani of je go kwechi. Je go doen san sa you sabi, Ja, ja. dat iemand doe ide en machtig, Ja, ja. aka sorgu yo. Boiti furu. Ja, dus dat die. Maar ja. Dat hij dan doet. Nee. En een programma die mi althans. En famis don janga barada rut. Me Ja. gona also me shi. So lees tem luku so me tak me gado. Ama gwe stap moron mi mim halen. Ja. Je verstaan. Ja. So buso ator sa me tak na trusiani na gron pranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De ka sorgu tak je waka 500 meter. En land je waka 500 meter kom met je dat we lang aan je servi. Zo bouwen we een land op. Maar niet met racisme. Dat niet. Niet met mensen slangen noemen en dat soort dingen met haatzaaierij. Zo bouw je een land niet op, God forbid. Maar kan die gwe naar camera papa laat. Kan die komt tot één keer. En meneer na mazara dignity gambo. Ja, maar daar gaan we met actie meneer Lembo ook met dat continu. Meneer Lembo. Ja. Zo met karama. Nou, maar zei haat. Meneer Lembo, wat je ook kan doen, want volgens meneer Dwasanati, dat kan volk. Leg als ze nou people uit voor het terug door die tapstraat. Dat je regering is ook toe. Toch? Voor hoor ze naar kring. Dat je doet boezari. Takanga volk, leg van uno voor zijn saipsa. Takanga volk, uno terug door die tapstraat. Want una sernamang. Ja, en if je vindt dat jullie een sernamang, dat nooit je terug door die tapasernamang. Met dat een grand tange, te materialisme gaan. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me. Heaven is under the earth. I know you don't.